Het slachtoffer van het dierlijk ongeluk bij de Triem is een 92-jarige man uit Dongerediel. De man is met zijn auto op een kop in de Sleterlanen kwam. Hij is op het plak van het ongeluk verstoorn. De politie denkt dat de man de bocht mist heeft en rug uitrijden is. De auto heeft elke dag al een skoft in het wetterlijn voordat het voen waard. De brandwacht had de hele nacht tot Waan de West met nablussen van de grote brand in een loods van Mulder Agro in Kolmersweg. Juist middag volslaan verlengingen. De loods lag vol strieën en wie net met te redden. Er is nog een shovel inzetten om het baan de strieën te verspreiden. Orengebouwen binnen Sparrebleun. Frieske meertalige squallen binnen een voorbeeld van de Antilliaanse eilanden Nicos Bonaire en Curaçao. De tweetalige basissquallen het Holdersnest van de Harkema kregen van de maand daarom bijzondere bezieten van organisaties die daar inzetten voor het behoud van de taal Papiamento op de eilanden. Het ING-gebouw aan de Tesselschade-straat in Ljouwert is vanmorgen ontrommen in verband met een brandmelding. Die brand uitbrutsen in een skekelkast. Er is hier reek in het gebouw en daarom is besloten het personeel boeten door wacht te letten. De brandwacht had het vuur blust. Joen en vannacht meer droeg, het werd halve graden en de zuidwestenwind hield het on onthut. Morgen een soort bewolking, zo noem dan niks zinnen, maar ik stevige buien. Later middags werd het weer droeg, temperatuur net hoger dan 16 graden en de zuidwestenwind is betieden hut.